Ik weet nog helemaal niks meer. Ik weet het, dat is een beetje kansloos, maar dat kan iedereen wel eens overkomen. Ik heb dat nog maar één keer in de 3 jaar of zo, dus dat valt wel mee. Maar in ieder geval, nu komt het. Die volgende dag liep ik op straat in Londen in de hipste buurt. En je kent dat wel, als je het niet zo heel lekker voelt. En je loopt zo over de stoep en je denkt, ah, oh, kut. Ah, ik moet er kotsen. Ik ben niet meer heen. En dat is het eerlijke verhaal. Dus ik loop en ik denk, shit, ik weet niet meer wat ik moet doen. Ik dacht, ja, ik ga het niet op straat braken, dat is een beetje erg. Dus ik hield het in, dus ik deed, zo. En met dat ik dat deed, had ik het moment echt van besef dat ik dacht, waar ben ik in godsnaam mee bezig in mijn leven? Dus toen ben ik ook gaan trainen en toen ging het allemaal wat beter. Maar in ieder geval, toen zag ik allemaal mannen in pak, die hadden niet eens door dat ik aan het kotsen was. Die liepen gewoon allemaal druk naar hun werk, gewoon zo langs mij heen. Ik dacht, ja, hallo, wat is dit? En om een lang verhaal heel kort te maken, dat is dit liedje. Too Many Faces. Dankjewel, alsjeblieft.